Hey, hallo allemaal. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe e-sport. We gaan vandaag iets heel leuks doen, want jullie hebben de afgelopen weken wat vragen gegeven en gesteld. Zo van, Ron, kan je me hierbij helpen? Dus ik heb besloten, en ik doe het tegenwoordig Fortnite erg vaak, dat ik bij mezelf denk, ik kan het zelf wel beantwoorden, al die vragen die jullie besturen. Dacht ik zo. Hè? Nou, kom maar op met die vragen. De eerste vraag is, hoe kan ik sneller editen? Hoe kan ik sneller editen? Nou, je zou misschien het rondje alleen. Rondje en L1. Nou, wacht even. Misschien heb ik het verkeerde toestel te pakken. Dit werkt helemaal niet. Ik laat hem heel even liggen, deze vraag. Daar kom ik zo op terug. Vraag 2. Iemand vraagt, waar staan de helikopters in Fortnite? Die parkeer ik ook heel even, die helikopters, doodgezien. De derde vraag is, ik begin even met de derde vraag. Hoe haal ik meer skills in Team Rumble? Skills, Ron. Kills, niet skills. Nee, het is Team Rumble. Kills. Oh, skills. Ja. Hoe haal ik meer kills in Team Rumble? Nee. Team Rumble. Die laat ik ook even liggen. Wacht, ik ga even bellen, want nu ga ik een klein hulplijntje erbij halen. Hey, Roy. Ja, jong, hoe gaat het? Hey, een klein verzoekje. Ik kom niet helemaal uit die vragen die mij gesteld zijn door kijkertjes. En die wil ik heel graag beantwoorden. Vraag over Fortnite is het, ja. Oh, je begint net aan een nieuw spel. Als jij dan toch even... Zou jij dan niet dat kunnen combineren? Ja, toch? Hé, hey Roy, neem jij het even over, hè? Heel fijn. Hallo kijkers van ZapSport en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe Fortnite video van mij. Mijn naam is Roy van het YouTube kanaal Royalistic en ik ga vandaag dus een potje Fortnite spelen. Tijdens dat ik antwoord geef op een aantal vragen en problemen van jullie kijkers. Jullie hebben namelijk vragen slash problemen ingestuurd naar ZapSport. En daar zijn een paar tussenuit gepikt. Max, Tobias en Yuri, Len en Jens. En daar ga ik vandaag antwoord op geven. Allereerst, al gelijk de eerste vraag van Tobias en Yuri. Hoi, ik ben Yuri. Ik ben Tobias. En wij hadden vragen voor e-sport en Royalistic. Oké, waar kan je het best landen voor loot? Nou, kijk eens aan. We zijn hier dus nu op een... Zo, we krijgen gelijk een shotgun, dat is niet normaal. We zijn hier nu gelijk op een plekje. Ik heb namelijk de vragen natuurlijk vooraf al even ingelezen. En dit is een plek waarvan ik zeg... Nou, Tobias en Yuri, hier moeten jullie het maar eens gaan proberen. Want hier heb je kisten, jongen, dat is niet normaal. Je hebt er hier 4 in totaal. Wat is dit? Zelfs ik weet niet wat dit is. Wacht even. Wat is dit? Een springkussen? Wow, what the hell? Oké, er zit nu gewoon letterlijk een item in de game die ik zelf ook nog niet wist dat die in de game zit. Dat is wel lachen. Maar goed, hier staat dus de derde kist. Dus hoe ik de looproute hier altijd doe. De landingspot is trouwens hier zo helemaal links onderin de map. Is over het algemeen best wel een rustig plekje. Dus dat is wel heel erg chill. Hier heb je kistje 1 dus. Die staat hierboven. Daar zijn we net geland, zie je. Daar staat kistje 1, daar land ik altijd. En het ligt er een beetje aan of er dan nog meerdere mensen zijn. Als er meerdere mensen zijn, dan ga ik meestal naar dit huisje toe. En dan probeer ik de eerste guy te killen. Zo niet, kan je daarna nog terugkeren hier voor kistje nummer 3. Die SMG willen we trouwens ook wel even hebben. Die switchen om, zo. En niet te vergeten, kistje nummer 4. En kistje nummer 4, die staat hier, achter op de auto. Dus vergeet die zeker weten niet. Hoppakee, kijk eens eventjes, dat doen we. Ik heb altijd liever de AR, dus ik neem gewoon die groene AR in plaats van de burst. Alright, nou, dit is dus echt gewoon het beste hoe ik het kan omschrijven. Ik denk dat ik helemaal antwoord heb gegeven op jullie vraag. Ik land op dit dak. Daar pak ik het kistje. Dan check ik, oké, is hier iemand? Als er iemand is, probeer hem gelijk uit te schakelen met de loot die je hebt gevonden uit dat kistje. Als er niemand is, ga door naar kistje nummer 2. Ik ga dus altijd dan naar dit huisje toe. En uiteindelijk naar kistje nummer 3. Die staat hier. En kistje nummer 4, daarachter op de auto. Dus die staat daar. Nou, ik heb die auto nu inmiddels gesloopt natuurlijk. Ik ga wel thuis nog even die medkit meenemen. Of zal ik voor de springkussens gaan? Nee, we nemen gewoon de springkussens mee. It's fine. We nemen de springkussens mee. We zitten ook lekker in de cirkel, dus dat is fijn. Hadden Tobias en Yuri nog meer vragen? Welke games speel je het liefst in je vrije tijd? Ik denk Fortnite. Sowieso. Rocket League en Warzone van Call of Duty. Dat vind ik echt heel erg leuk. En wat doe jij tegen haatreacties? Daar zijn we ook wel benieuwd naar.
Joh, die vraag krijg ik best wel vaak, maar ik negeer het eigenlijk gewoon. Ja, nou, als ik op elke haatreactie die ik zou krijgen op een dag, als ik daarop in zou gaan, dan zit mijn agenda denk ik bomvol, bij wijze van. Dat is echt zo. Dus één bekende uitspraak, dat is hoge bomen vangen veel wind. En ja, dat is met YouTube denk ik net zo. Dus als je best wel wat volgers hebt, ja, dan heb je ook best wel wat haters over het algemeen. Die je niet gunnen of wat dan ook. Nee, ik negeer het gewoon. Ik ga er verder niet echt op in. Op de haat eigenlijk. Ik denk dat het beste is om het tegen te doen. En dan, welk probleem hebben we nog meer? Hallo, ik ben Max van Kalk. Ik ben 13 jaar en ik woon in Driebergen. En ik speel heel vaak Fortnite, vooral Team Rumble. Ik haal zo'n 20 à 25 kills per game. Maar wat kan ik nou doen om 30 kills te halen of iets meer? In Team Rumble. Ik speel zelf de game ook niet heel veel. Maar wat ik ervan weet is dat het in Team Rumble heel goed werkt. Om een soort van base te bouwen. En daar gewoon echt met je hele team in te blijven. En iedereen kapot te schieten die je ziet. Dus probeer waar je dat juist in normaal Fortnite niet moet doen. In een normaal potje. Zou ik het in Team Rumble wel aanraden. Om echt zoveel mogelijk op één plek te zitten. In een fort. Want als iemand doodgaat kan hij natuurlijk weer respawnen. En je hebt een hele grote kans dat hij jou dan wil killen. Dat hij zo zegt van oh ik krijg hem nog wel weet je. En dat hij dan naar je toe komt. Er is trouwens een helikopter in de buurt. Hallo? Oh daar! Kijk. Daar is de helikopter. Wacht. Dit is wel echt geniaal, zo'n springkussen. Toink. Ik dacht, we springen er even heen, maar... Nou ja. Maar dat dus, voor Team Rumble. Probeer zoveel mogelijk met je team samen te werken. Het is niet voor niets een game mode waar je met 25 in één team zit. Soms zelfs 50 in één team met Team Rumble. Dus maak daar gebruik van. Speel met z'n allen samen. Bouw gewoon een groot fort met z'n allen. En probeer vanaf daar de kills te maken. Dat zou mijn tip zijn. Voor veel kills. Want ik heb het ooit wel eens gedaan. Toen had ik volgens mij 30 kills of zo. En dat kwam letterlijk omdat we een fort hadden gemaakt. Met allemaal vrienden. En daar bleven we gewoon het hele potje in zitten. Goed! En ik heb nog een vraag voor jou, Roy. Wat doe jij nou in deze coronatijden? Game je dan veel langer? Of ga je dan meer naar buiten? Dat is een vraag van mij. Later! Nou, sowieso meer gamen. Ik zit echt in quarantaine. Dus ik kom eigenlijk niet buiten, kan ik wel zeggen. Dus ja, gewoon extra reden om te gamen. Zo zie ik het eigenlijk. Extreem veel gamen. Trouwens, heb ik niet een groene SMG net geskipt? Ja, hè? Zie je? Daar. I knew it. Ik ben zo gefocust op jullie vragen, dat ik het gewoon helemaal weer vergeet. We zien daar agents lopen, voor het geval dat je denkt van Roy, er loopt iemand. Nee, het is een agent. Dus trouwens, ja, er loopt er wel iemand, maar het is niet een echt persoon of zo. En dan hebben we nog Len ook met een probleem. Ik ben Len, 11 jaar. Ik zit in groep 8. Ik hou erg van Fortnite. En mijn vraag is, als je wordt aangevallen, hoe bouw je jezelf en het snelste ding als je stress hebt? Oké, dat vind ik een leuke vraag. Dus laten we eventjes doen alsof ik nu vanaf hier aangevallen wordt, oké? Okay? Vanaf hier word je aangevallen. Hetgeen wat ik altijd doe is als volgt. Ik bouw een trappetje, muurtje, trappetje, vloertje, muurtje. Waar je dan voor zorgt is dat je echt supergoed beschermd bent. Als hij dit naar beneden wil schieten, vanaf hier... Oh, die helikopter is nog steeds in de buurt, hè? Als hij dit vanaf hier naar beneden wil schieten, is het veel moeilijker. Snap je? Want hij moet eerst door je vloertje heen, nog door je muurtje heen. Dan pas is hij bij je trap. Dus dat kost tijd voor hem. Snap je? Dus als je hem op deze manier probeert te pushen, als je dit jezelf gaat aanleren, snap je? Dan gaat het goed. Dan kan je vanaf height kan je hem pakken. Wat ook nog kan gebeuren, dus dit is een manier hoe je hem kan pushen als je hem op afstand ziet. Maar wat ook natuurlijk kan gebeuren, is dat hij gelijk tegen je aan staat. Dus jij bent hier gewoon aan het rondlopen en op, hij staat in één keer hier, weet je wel? Wat ik dan altijd doe, is ik probeer zo snel mogelijk omhoog te komen. Dat kan je op deze manier doen, dus met 90's. Nu deed ik het best wel snel, dus laat ik het nu even wat slomer doen. Dus je bouwt eerst een trap, muurtje, vloertje, trappetje, muurtje, vloertje, trappetje, muurtje, vloertje, trappetje. Zie je, op die manier kan je heel snel eventjes omhoog gaan, kan je eventjes weer wat overzicht krijgen. Wat er meestal nu gaat gebeuren als je dit eenmaal hebt gedaan, een toren omhoog bouwen, is dat iemand van beneden, die guy waar je net een fight mee had, als we die even denkbeeldig inbeelden. Die gaat jou waarschijnlijk naar beneden hakken. Die heeft zoiets van, ja maar ho, jij gaat niet van naar boven even mij door mijn kop heen schieten. Dat dacht ik niet. Ik hak jou naar beneden. Wat ik dan altijd doe, op het moment dat je hem hoort hakken, maak daar gebruik van. Spring op dat moment naar beneden. Meestal heeft hij het niet door. Ik krijg nu wel wat falling damage, dus dat is niet heel slim. Maar meestal heeft hij het echt niet door. Bam! Ros hem gelijk een shotgun kogel door zijn pegel heen. En finish hem daarna. Dus dit zijn twee tactieken. Dus de eerste tactiek is voor als hij ver weg is. Nou ja, redelijk ver weg is. Dus laten we zeggen
20 meter bij jou vandaan. Gebruik dan deze tactiek. Bouw omhoog. Probeer vanaf je ramp vervolgens damage te doen. Dus vanaf afstand om te gaan schieten. Hé, hey, ik ben level up. En als die in één keer tegen je aanstaat, probeer met 90's omhoog te gaan. Dus deze constructie. En met wie speel je het liefst een potje Fortnite? Ik denk met... Oh, dat vind ik heel lastig eigenlijk. En meerdere mensen waarmee ik het heel leuk vind om Fortnite te doen. Bijvoorbeeld QC. Ik vind het ook leuk om met Noah te spelen. Met Games for Real kan ik ook altijd heel lekker een potje Fortnite spelen. Er zijn eigenlijk meerdere mensen. Maar als ik dan echt moet kiezen, dan ga ik denk ik voor mijn vaste duo partnertje momenteel. Dat is Noah. Daarmee speel ik zoveel Fortnite. Wij zijn zo goed op elkaar ingespeeld. Dus ik denk momenteel Noah. Ik ben Jens en ik ben 13 jaar oud. Mijn probleem is dat mijn shotgun aim niet zo goed is. Daarom is mijn vraag, hoe kan ik mijn shotgun aim beter maken? Hoe kan je shotgun 1 verbeteren? Jeetje, ja. Je hebt natuurlijk twee soorten shotguns. Je hebt een pump shotgun en je hebt een tactical shotgun. Nou, zoals je nu ziet, ik heb een pump. Wat ik sowieso kan adviseren is dat je deze shotgun, of gewoon een normale pump, alleen maar moet gebruiken als je ook een SMG erbij hebt. Waarom zeg ik dat? Dat zeg ik om deze reden. Let op. Als jij met de shotgun schiet, duurt het best wel weer een tijdje voordat je weer kan schieten. Kijk, let op. Ik ga nu achter elkaar schieten. Zie je? Dat duurt wel even. En meestal is dat precies de tijd die je niet eigenlijk wil hebben. Je wil niet dat iemand in die tussentijd de tijd krijgt om jouw damage te doen. Dus wat ik altijd doe, als ik met de pump speel, is schiet switch. Trrrt, weet je wel? Dan ga je verder met de SMG. Dan maak je hem op die manier af. Kan je eventueel nog terug switchen naar je pump. Maar als je een tactical shotgun hebt, daarmee kan je gewoon oneindig... Nee, niet oneindig natuurlijk, totdat je moet reloaden. Maar je kan heel vaak achter elkaar schieten zonder dat je moet wachten tot je nog een keer kan schieten. Dus ik zou sowieso aanraden, als je aim niet zo goed is met de shotgun, speel dan met een tactical shotgun. Want een tactical shotgun, daar kan je vaker mee achter elkaar schieten. Dus als je dan een keer mist, dan is het niet zo'n groot probleem. Dan kan je gewoon gelijk nog een keer schieten. En om je shotgun aim te verbeteren, zou ik gewoon creative maps aanraden. Van die creative aim parkour maps, die kan je altijd doen natuurlijk. Ja, en wat nog meer. Gewoon veel oefenen online. Veel oefenen online. En wat ik dus al zei, gebruik echt... We hebben trouwens echt heel veel massa. Ik land gewoon hier, voor de grap, basically. Om een goede tip te geven voor de landingspots. En uiteindelijk is de cirkel nog steeds hier. Ik heb inmiddels ook al alle problemen behandeld. We hebben nog één vraag van Jens. En ik heb nog een vraag aan Royalistic. Wat vonden je ouders ervan dat je vroeger zoveel gamede? Doei! Zo, nou die vonden dat niet heel leuk, kan ik je vertellen. Nee, ik heb echt oorlogen gehad met mijn moeder erover, dat wil je niet weten. Internet werd er constant uitgetrokken. Ik werd op alle manieren die je maar kon bedenken, werd ik gedwarsboomd om te gamen. Zo erg was het, ja. En nu is mijn moeder er heel trots op hoor, maar toen der tijd niet. Hey Meng, zo, die werd in één keer gekild. Waar komt dat vandaan, joh? Huh? Hij heeft in ieder geval een hele mooie... Wow, hij heeft sowieso hele zieke loot, zeg. Kijk, hier ligt dus zo'n tactical shotgun. Thank you. De loot, gek. Nou, laten we dit ding dan gewoon nog voor de grap neergooien. Oh, ik zag hem. Zag jullie hem ook? Hij heeft een goede shotgun. Hij launched. Oh, hij moet nog reloaden. Wat een mazzel heeft hij daarmee, zeg. We gaan hem sowieso pakken. Hij heeft echt heel veel mazzel dat mijn shotgun nog moet reloaden. Alright, where you at, Freddy? Wow. Oké. Okay. Hij weet wel hoe die moeten omgaan met CR. Ja, nu bouwen we dus hem zelf ook omhoog. Oké. Okay. Alright. Kom maar. Gaan wij ook even weg launchpetten. Oh, zo! Wow. Oké, we gaan iets proberen. Succes niet gegarandeerd. Wow, hij heeft me zo hard gehit. Dat ging echt nergens over. Well done. Oh mijn god. Oké, we moeten holden.
Hey, boven ons! Ik heb letterlijk 0 kills gemaakt, maar ik heb wel al jullie vragen beantwoord, al jullie problemen beantwoord. Dit soort potjes heb je soms ook, dat je gewoon 6e wordt, dus op zich wel redelijk hoog eindigt. Helemaal geen kill maakt, maar wel de hele tijd lekker jullie vragen kan beantwoorden. Dat was vandaag mijn doel. Ik wilde jullie vragen beantwoorden. Helaas heb ik zelf dus niet een heel erg lekker potje kunnen spelen. It happens sometimes. Voor nu wil ik jullie bedanken voor het kijken. Hopelijk vonden jullie video leuk. Volg natuurlijk Sepsport voor meer van dit soort video's. En dan zie ik jullie hopelijk een volgende keer. Eventueel misschien wel zelfs op mijn eigen YouTube kanaal. Wie weet. Tot de volgende keer. Doei doei!